Hallo mensen, welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag ga ik een tutorial aan laten zien hoe je een Embraer 170, 175, 190 en 195 start. Ze hebben allemaal hetzelfde cockpit, maar vandaag ben ik in een Embraer 175. Dit is de buitenkant van het vliegtuig. En waar we mee gaan beginnen is eerst de batterij opstarten. 1 en 2. Okay. De verwassing uit, zo. Dan doen we de de noodlichten. Doe op armed. Dan doen we de APU aan. Zo kan je zien. Of het APU doet. Dat is bijna 100%. Die is nu aan. Nou, het APU is eigenlijk de middelste motor. Want die zit hier een motor en hier. Maar hier heb je ook een motor. Alleen die is niet bedoeld om het vliegtuig mee te laten opstijgen. Maar het zorgt ervoor dat de batterij blijft aan. Nou hebben we ook meer stroom. Dan moeten we eerst even de positie in de FMC invullen. Dan menu. MCDU. Left entered. Postlala. En dan doen we de onderste. Ik ga niet de vluchtplan intypen, want ik ga geen volledige vlucht doen. Ik ga natuurlijk mijn radio klaar. Dan doen we de nav lights aan en de logo lights. Dan kan ik ook vast de seatbelt signs en de smoke lights aan doen. Even de altimeter resetten, oké, die is goed. Nu gaan we nog een paar kleine dingetjes doen. Dit vliegtuig kan ik heel makkelijk starten gewoon. Dan doen we gewoon de... Hoe heet dat knopje ook alweer? Die ik nou aan deed. Electric pump 3E. Staat nu aan. Dan doen we de red beacon lights aan. En nu kunnen we de motor starten. We beginnen met deze motor 2. Doe het veiligheidskapje dicht. Je ziet dat hij start. En zo te zien werkt motor 2. Nou, die waarschuwingknop kunnen we negeren. Dus stelt daar niks voor nu. En dan gaan we motor 1 opstarten. En motor 2 werkt nu ook. En nu werken alle motors. Doe je nog even de autobrakes RTO. De flaps doe je op 2. Je ziet de hendel. Hier kan je zien hoeveel de flaps precies zijn. Dat is gewoon voor de take-off. En hoef nog één ding te doen, dat is de APU uit te zetten. Want die is niet meer nodig. Nou wordt de elektriciteit gemaakt door de motoren. En zo start je een vliegtuig. Vond je deze video leuk en nuttig? Dan zou ik het leuk vinden als je een duimpje omhoog doet. En dan zie ik de volgende video. Tot later.